allemaal en welkom bij een nieuwe vlog hier op It's Ultrex nummer 201. Ja, ja, we zijn er weer, En de 201ste vlog. Ja, ik ga nou niet elke dag tellen hoor. Dit was gewoon even een grapje tussendoor. Omdat het natuurlijk gisteren de 200ste was. Dus vandaag. Het is maandag vandaag, de eerste werkdag van de week zit weer op. En nog 3 traan. En dan is het eindelijk zover. Dan is het vakantie. Ja, ik heb jullie gisteren al verteld. Ik ga aftellen, nog 3 dagen. En dan is het zover, jongens. Eindelijk vakantie. Er is weer het een en ander gebeurd dit weekend. En vandaag is er ook het een en ander gebeurd. We willen allemaal hetzelfde doel bereiken op YouTube. En datzelfde doel is groot worden, populair worden, veel abonnees krijgen, veel viewers krijgen, maar het meeste eigenlijk rich en famous. Ja, jullie weten wel wat ik bedoel ermee. Iedereen wil bekend worden en een hoop abonnees krijgen, een hoop volgers krijgen en een hoop bekend worden. Daar doet iedereen eigenlijk wel best wel YouTube op. En als dat niet zo is, dan ben je gewoon een leugenaar, vind ik. Want iedereen doet het om bekend te worden, min of meer. En als je dat niet doet, dan ben je gewoon aan het liegen. Want anders maak je geen filmpjes op YouTube. Je vindt het leuk om bekeken te worden. Nou heb je grote YouTube kanalen. En je hebt kleine YouTube kanalen. Ik heb ongeveer een half jaar geleden, is nooit wat mee gebeurd, heb ik het idee geopperd om een soort groep te maken van de homeflag, de thuisvlag, maakte Joost dat even later van, maar het is eigenlijk een flop geworden, is nooit wat geworden, is ook nooit een video opgekomen en is nooit op gereageerd. Dit wou ik doen met het doel om onbekende YouTubers bekend te maken door middel van mijn kanaal en andere kanalen, zodat we samen een beetje een pact konden sluiten, zodat we allemaal wat meer kijkers hebben. Je maakt één groot kanaal, daar zet je een aantal hele leuke video's op met een leuke vriendengroep. En door die video's raak je zelf ook een beetje bekend. Van hé, dat is die en die. Zou die jongen ook een eigen YouTube kanaal hebben? Hé, dat heeft hij. En zo word je een beetje meer bekend. Ja, dat is er in ieder geval gekomen omdat je niet met mensen kan afspreken. Je kan af en toe niet met mensen afspreken. En er is nogal een enorme kloof tussen beginnende YouTubers, gemiddelde YouTubers zoals ik, en grote YouTubers die 1k, 2k, 3k abonnees hebben. Dan heb je ook nog dat als je een groot kanaal hebt, en ik heb dan geen groot kanaal, ik heb nu inmiddels 153, als ik goed had, 153 abonnees. En als jullie dit kijken, zal het wel weer omhoog gegaan zijn, of het is gebleven, of het is verminderd. Maar ondanks alles, ongeacht hoeveel kijkers je hebt, wil je kijkers behouden. Om dan rare dingen te gaan zitten doen. Bijvoorbeeld, ik ben met iemand in contact gekomen die dus een bekend YouTube kanaal heeft. En ja, het is inmiddels zo dat meneer niet herinnerd wil worden
aan gesprekken met kleintjes. Dus als hij iemand tegenkomt die ook een YouTube kanaal hebt, die best wel ambitieus is, want ik ben best wel ambitieus, dan moet je zo geen, moet je niet helpen. Nee, die moet je juist zo, terwijl er iemand kaart de schuur staat uit te kloppen, dan moet je diegene niet helpen, maar dan moet je diegene gewoon keihard de grond inboren. Want YouTube is concurrentie. Grootste kolder die er is, maar zo denken mensen. Vandaar dat ik dus ook de Skype groep, dat ik daar weggegaan ben. Ik heb inmiddels een eigen Skype groep met mensen. En met die mensen doe ik het voorlopig. En ik zit tegenwoordig alleen nog maar op die groep. Andere groepen, als ze me terugvragen, dan ga ik weer weg. Want ik heb zoiets, als ik uit de groep weg wil, heb ik daar een reden voor. En de reden is dus dat ik niet mijn eigen laat, dat ik mijn eigen niet weg laat cijferen door een of andere iemand die 1 of 2 of 3 of 4k abonnees heb. Dit persoon denkt dus alleen maar aan zijn eigen en heeft werkelijk lak ook aan zijn abonnees. En daar wou ik het eigenlijk over hebben. Ik ben blij met elke abonnee en ik wil er alles aan doen. Ja, jongens, misschien klinkt het ouderwets. Ik wil er alles aan doen om mijn abonnees te houden. En daarom wil ik ook leuke video's maken. En ik zit af en toe wel eens heel erg te tobben van, ja, van het weekend nog bijvoorbeeld zat ik echt te denken van, ja, hoe zijn mijn video's? Dus ik wil graag ook wat meer informatie hebben van, jongens, Marco, ik vind dit misschien wel leuk. Dit is misschien wel leuk om te doen. Dit kan je misschien wel beter doen. Dat kan je misschien wel beter doen. En dan moeten het wel dingen zijn die, hoe moet je dat zeggen? Dan moet je wel gegronde reden hebben. Niet van, je hebt een lelijk hoofd en dit en dat is dus zo. Niet iemand de grond in boren. Gewoon normale opbouwende kritiek. Ik ben dan misschien ouderwets, maar ik ben wel iemand die zijn abonnees wil behouden. Daarom. Ik ben blij met elke abonnee die ik heb. En hij toevallig niet. Ik denk dat hij gewoon een lak heeft aan zijn abonnees. Want hij boort liever zijn abonnees de grond in dan dat hij ze helpt. En daarom ben ik dus weggegaan gisteren uit de WhatsApp groep. Ik was het helemaal zat. Ik was het helemaal klaar mee. Dat gezeur en gezever. En daar ben ik dus weggegaan. Voor de rest ben ik ook uit de PlayStation 4 groep gegaan. Ik ben daar weggegaan omdat de PlayStation 4 groep een groep was waar vrienden zaten en ook met elkaar konden discussiëren en praten over wanneer we een livestream gaan doen. Heel makkelijk, je kon gewoon op die WhatsApp groep kon je gewoon zeggen van, joh, ik ga nu een livestream starten, heb je zin om mee te doen? Ja, hartstikke leuk. En dan kon je elkaar een beetje waarschuwen van, joh, ik ga dan een livestream beginnen, wie heeft er zin om mee te doen? Ik ben uit deze groep weggegaan omdat niemand heeft tijd. Niemand heeft zin, niemand heeft tijd. Ik zit al twee weken, bijna twee weken zit ik al met mensen in een WhatsApp groep, in een PlayStation 4 WhatsApp groep, waar nooit iemand tijd heeft, nooit iemand tijd heeft om te streamen. Elke keer als ik het idee op heb van, jongens, zullen we gelijk streamen? Dan is het elke keer, ja, ik ben niet thuis. Ik ben een ander spel aan het spelen. Ik ben dit doen, ik ben dat doen, ik ben zus doen, ik ben zo doen. En tuurlijk, het kan een keer gebeuren dat iemand geen tijd hebt. Dat is logisch. Niet iedereen heeft altijd tijd. Maar als je op een gegeven moment twee weken lang vraagt het,
Of dat er iemand bij is en er zitten 5 mensen in die groep en alle 5 kunnen ze niet. Dan snap ik niet nog waarom ik in die groep zit. En daarom ben ik dus ook uit de WhatsApp groep gestapt. Ik heb een beetje een grote schoonmaak gehouden deze week. Of dit weekend, afgelopen weekend. Ik ben er een beetje klaar mee met beloftes die niet nagekomen worden. Of, nou ja, beloftes, dat is het niet nog ineens. Het is niet de beloftes. Het is gewoon, dat ik gewoon graag met mensen wil livestreamen. En in een groep, in een appgroep zitten waar nooit iemand tijd heeft om een livestream te doen. Dan kan ik net zo goed in een andere WhatsApp groep gaan zitten. Daar is het idee niet voor. Dus vandaag ben ik dus uit de WhatsApp groep gestapt. Ik hoop dat jullie de reden snappen. Ik hoop dat jullie het begrijpen. Ik hoop dat jullie een beetje sympathie ervoor hebben. Daarom ben ik dus uit de WhatsApp groep gestapt. Dat wou ik nog even melden. Nou, voor de rest is het dus maandag en het is weer lekker donker. Een hele regenachtige dag gehad. Alleen maar regen. En ik ben blij dat ik weer thuis ben. We hebben niet veel kunnen doen vandaag. Het was echt ontzettend slecht weer. Dus hopen morgen op een betere dag. Ik ga het in ieder geval, vanavond ga ik toch weer even Gwyneth Auto spelen. En als het zo moet, zoals gisteren, dan moet het maar zo. Maar ik ga het in ieder geval vanavond livestreamen. En dan ga ik gewoon weer een leuke livestream neerzetten. Ik vind het toch belangrijk om dan 2, 3, 4 keer in de week even een livestreampje te verzorgen. Dat deden we vroeger ook altijd. Maar tegenwoordig schijnt niemand meer zin, tijd en energie te willen hebben in een ander. Om even wat leuks te gaan doen. En volgens mij was daar de WhatsApp groep voor. Maar dat is de laatste tijd is dat heel erg weinig aan de orde. Daarom ben ik dus ook weggegaan. Nou, ik ga zo even hapje eten over een uurtje. Ik moet nog even de vlog van gisteren moet ik nog even klaarmaken. Vlog 200 moet ik nog even maken. En dan ga ik daar zo lekker aan beginnen. De poesjes zijn er. Bokito zit lekker bij de kachel. Die zit lekker bij de kachel omdat het... Die zit lekker in de vensterbank omdat daar lekker de kachel en dan komt de warme lucht omhoog. En vindt hij heerlijk. Het is echt een kachelmens, Bokito. Die houdt echt van lekker warm. Ja, en Dribbel is niet zo. Want Dribbel die zit hier ook. Die legt lekker even op de bank. Maar Dribbel die zoekt echt de kachel op altijd. Dus dat is wel heel erg leuk. Hé, leg je lekker vriend. Ik krijg dadelijk eten, hè? Ja, ik krijg dadelijk eten. Kijk nou, een ondeugende kopie. Nou, dus vandaar dus. Ik ga in ieder geval sowieso ga ik vanavond Grand Theft Auto 5 livestreamen. Ik ga weer even verder. En als ik dadelijk... denk dat ik nog eventjes voordat ik ga eten, dat ik nog wel eventjes een stukje opneem. En dan... Anders spreek ik jullie dadelijk weer na het eten. Tot zo. Zo, en het is bijna 7:30. En ik ga zo de livestream beginnen. Ik ga toch weer eventjes 2 uurtjes Grand Theft Auto spelen. Want ik kan het gewoon niet laten. Ik ben en blijf GTA verslaafd. Dus we gaan gewoon weer lekker de laptop erbij pakken. Ik heb net lekker gegeten. En nu ga ik dus weer lekker even GTA spelen. Daar heb ik wel ontzettend veel, wow, ontzettend veel zin in. Terwijl alles op de grond valt. Maar dat maakt niet uit. Moet gewoon kunnen, toch? Hoppa, zo. Nou, dat was wel erg hard. Dat moet ik niet te veel doen. Anders gaat mijn laptop zo kapot. Ik moet even de cola hebben, de shake erbij. En dan ga ik lekker livestreamen. Ik heb er zin in vanavond. En gisteren was het toch anders. Ondanks alles was het toch ook wel leuk. Dus ik ga lekker de livestream even aanzetten. En dan gaan we even lekker GTA spelen. Terwijl de poesjes ook er weer zijn. Kijk, daar heb je hem toevallig. Dribbel. Dribbel.
Oude vriend. Kijk, dat is hem, die oude gozer. Ja, oude vriend. Ja, Drippie. Drippie de poes. Dus, dan gaan we zo eens even lekker livestreamen, jongens. Wow, dat is lekker wit dichtbij. Zo. We gaan even de televisie aanzetten. De laptop gaat aan. Ja, de laptop gaat sowieso aan. Natuurlijk gaat de laptop aan. Maar de PlayStation moet ook aan. Nou heb die gisteren de hele tijd in de oplader gezeten. Dus ik denk niet dat die in de oplader hoeft. Wel de joystick. Ik denk dat de joystick wel aardig leeg is. Hoppa. Zo. En dan gaan we even lekker livestreamen. Ik heb er zin in. Ik heb er gewoon zin in om even lekker te livestreamen. Dus ik spreek jullie dadelijk weer als de livestream weer voorbij is. Tot zo. Zo, en het is inmiddels 11:45 en ik ga naar mijn bedje toe. Ik ben het zat. Morgen weer een dag werken. De tweede van de 4 dagen nog. En dan is het vakantie voor mij. Morgen dus nog. En dan nog daarna nog 2 dagen. En dan kan nog echt de vakantie gaan beginnen, jongens. Ik heb er echt heel veel zin in. En ik heb het al een paar keer gezegd. We gaan gewoon hele leuke dingen doen. Ik heb net een livestream opgenomen met Joost. Van Gewoon Joost. En hij heeft nogal ruzie. Dus hij gaat helaas. Hij zal er ook helaas niet bij zijn bij de livestream. Bij de 12 uur livestream. Ik zal er wel wezen. Ik hoop ook niet dat jullie in de war zijn met de meningen en video's van Joost. Ik kreeg al gelijk kreeg ik de melding van Kevin van ja, jullie lopen ruzie te schoppen en dit en dat en zus en zo. Maar ik sta hier namelijk helemaal buiten. Ik heb geen ruzie. Ik heb met Michael geen ruzie. Met Rob geen ruzie. Ik heb met niemand ruzie. De video's die Joost op zijn kanaal zetten. Zijn van gewoon Joost en niet van mij. Ik ben It's All Tracks. En hij is gewoon Joost. Laten we dat even duidelijk stellen. Dat er geen verkeerde conclusies bij de verkeerde mensen wordt gehouden. Ik ben niet verantwoordelijk voor de video's die Joost plaatst. Joost heeft zijn eigen mening en dat respecteer ik. Ik respecteer alle video's van Joost. Maar ik hou me in discussies waar ruzies bezig mee zijn. Waar ruzies uitvloeien, etc. Daar sta ik buiten. Daar bemoei ik me eigenlijk niet mee. Dat is zijn ding. Ik maak mijn eigen video's. En ik maak mijn eigen dingen. En ik ben niet verantwoordelijk voor uitingen van Joost. Waar Joost het niet mee eens is. Dat is Joost's mening en niet mijn mening. Dat was voor de rest was het de vlog van vandaag. Ik ga lekker naar mijn bedje toe. Ik moet heel even kijken of dat de deur nog goed. Had de deur nou goed dicht gedaan? Even kijken. Zo. Ja, die is gewoon goed dicht. Zie je wel. Toch even voor de zekerheid even controleren, altijd even. De livestream was trouwens wel leuk. Het was 2 uur. En ik heb ongeveer 1,5 uur met Joost geluisterd. Het was gezellig. En Joost gaat dus niet meedoen. Ik doe in ieder geval wel mee. Ik zal er wel zijn. En doe mee aan de 12 uur stream. Joost niet, ik wel. Of die doorgaat hopelijk. Je weet het maar nooit, hè? Je weet het maar nooit. Nee, ik doe gewoon mee met de livestream. Het is jammer dat Joost er niet bij is. Maar ik zal er zijn, Rob en Michael. Dus
Dan gaan we het met z'n drietjes gaan we het maar doen, die 12 uur. Ik heb er in ieder geval heel veel zin in. Ik heb er wel zin in. Ik vind het ook ontzettend leuk om te doen. En ik wil ook heel graag meedoen. Dus ik doe gewoon mee met de 12 uur stream. Yes! Nou, Dribbel zit te kijken van, joh, wat zit je nou allemaal achterlijk met je vinger te doen? Kijk, daar zit hij. Hij zat me echt net heel awkward aan te kijken van, wat ben jij nou allemaal aan het doen? Drippie. Drippie. Bo. Bo. Hé, Bo is hier. Daar is Bo. Oh, ga eens weg. Nee, dan moet je niet achter me aanlopen, want dan kan ik je niet filmen. Daar heb je Bo. Kijk, daar heb je Bo. En die mout. Bokito. Zie je, dat zegt hij nou. Gekke beesten. Ja. Ja, jij ook, hè. Jij bent ook mijn vriend, hè. Ja, ja. Moeten er altijd even op, hè, die twee jongens, hè. Die horen er ook bij. Ik ga alvast even deze gordijn. Ga ik alvast even dichtgooien. En dan ga ik naar mijn bedje, jongens. Ik zou zeggen, tot de volgende vlog. Vond je deze vlog leuk? Doe even blauwe duimpje de lucht in. Of zwart duimpje, is het tegenwoordig. Ik hou het allemaal niet meer bij. Maar het is in ieder geval een duimpje omhoog voor deze video. Als je nog niet geabonneerd bent, abonneer op mijn kanaal. Druk op dat belletje. Dan worden jullie op de hoogte gehouden van als er weer een nieuwe livestream of een nieuwe video online is op mijn kanaal. Iedereen de groetjes, tot morgen. En jullie weten het. Skabidi, skabadoe, skabadabadoe.